Wie weet materiaal niet op orde. Fuck, wat een kutdag wat dit. Als wielrenner ben je maar een aantal jaar op de top van je kunnen. In die tijd wil je natuurlijk het maximale uit jezelf halen. Maar welke uitdaging moet je als levenslustige fietser nou echt een keer gedaan hebben voor je wielerpensioen? Echt, zwaarste dag op een fiets. Gewoon janken. En welke absoluut niet? Om daarachter te komen gaan Bas, Hebben jullie de weer-app al gezien? Josse Zwaarder dan ik dacht. en Devin We gaan vandaag ons uiterste best doen, maar eerst een stukje fietsen. voor jou op onderzoek uit. Dit is Ride Before You Die. We staan bovenop de Kouberg. Morgen gaan hier duizenden wielertoeristen de Kouberg omhoog fietsen voor de Amstel Gold Race Tourtocht. En deze twee zijn er onderdeel van. Ja, 240 kilometer. Ja, dat is lang geleden. Dat is de Ronde van Vlaanderen afstand, zoiets. Ben je goed getraind? Nee. Jij? Oké. Maar het is meer, hè? Het is de hele is een beleving. beleving, Ja, het is een de beleving. We gaan op onderzoek uit. We gaan op onderzoek uit. Kijken of het leuk is en anders schijnt er ook bier te zijn. We kunnen het toch nog leuk maken. Ja. Hebben jullie de weer-app al gezien? Nee. Wat een lul is dat dan? De Amstel Gold Race, de enige wielerklassieker van Nederland. Elk voorjaar trekken de allerbeste renners ter wereld door de Limburgse heuvels. This is incredible! I have never, ever seen anything like this in my life! Maar de dag voor de race gaan 15.000 amateurfietsers uit heel Nederland en omstreken zelf de uitdaging aan tijdens de jaarlijkse toertocht. Slechts een handjevol mensen weet daarbij de volledige 240 kilometer van de race te volbrengen. Dit weekend gaan de jongens aan den lijve ondervinden of je dit een keer gedaan moet hebben. Maar nu eerst de startnummers ophalen en op tijd naar bed. Nou, dat is super. Ja. Glasje melk. Wat zijn verwachtingen vandaag? Dat dit ontbijt misschien nog wel zwaarder wordt dan de Keutenberg. Ik ben niet zo'n eten. Dit ziet er maakt er ook toch. een soort van cement van hier zo, dat is toch niet te eten? Ja. Hey, maar je moet 240 kilometer fietsen, heb ik. Is het minder zwaar of zwaarder dan de Ronde van Vlaanderen? Meer hoogtemeters. Dus fietsen eigenlijk. Kijk, er is de ploegleider. Hey, Wat is het voor tijden, man? coach. Dit zijn geen tijden, nee. Jij kan straks weer slapen, hè? Hoe laat hebben we nog tot de Half uurtje. Wat zijn jouw verwachtingen vandaag, ploegleider? Want wij worden hier weer voor de bus gegooid. Ik verwacht gewoon de Amstel Gold Race, hè? Dat is gezellig. Dat is gezellig. Ja. Ik heb het toch enorm naar mijn zin ook. Ja, superleuk, hè? Gezelligheid straalt er vanaf hier. 4 uur, Xander de Bussier. Oh ja, Xander de Bussemier 4 uur. Dan moet je wel binnen zijn. Er zit best wel een harde deadline op dat we binnen moeten zijn. Stel je fietst hem helemaal uit, die Amstel Gold Race van 240. Hoe lang duur je er dan over? 25 gemiddeld of zo? 10 uur. 10 uur? Oh, 10 uur. Maar Josse rijdt al 30 gemiddeld. maar zelfs Josse 24 uur moet fietsen, haalt hij 10 uur nog niet. Bla, bla. Wat zeg je tactiek? Straks zo snel mogelijk andere teamgenoten dan Devin zoeken. En dat is wel... Ja. Dat vind ik heel lullig. Ja, maar ja. Ik ben nu gewoon even eerlijk. Jij gaat met een vriend de Amstel Gold Race fietsen en je eerste tour is niet zo snel. Het gaat om gezelligheid vandaag. Het is de Amstel Gold Race. Het is een tour toch, Jos? Er is geen goud te verdienen aan het eind. Ja, maar heel eerlijk Devin. Ja, wel. Ga jij het halen? Ik geef jou de kans om mijn wiel te houden. Dit is een hele onvriendelijke toon meteen. Zo, de teamspirit zit er in ieder geval al lekker in. Op naar de start in Valkenburg. Zo, Wat een kutzooi, ik heb geen wattagemeter vandaag. lekker Hoe moet ik belangrijk. nou presteren zonder wattagemeter? Lekker belangrijk. Ja, heel belangrijk. Hoe zou het zo zitten? Is dat beter? Ik vind dit wel leuker. Maar je moet wel even stilstaan. Maar ik vind dit ook best wel spannend. Ik ben zelf best wel panisch van naalden, maar dat betekent ook dat als ik iemand anders dit moet doen, dat ik dat ook heel spannend vind. Blijf nu even stilstaan. Oké, twee zitten erin, maar nu komt het moeilijker. Staas? Kunnen we zakjes nog openmaken? Ja, dat valt niet tegen. Nou, goed gedaan. Dankjewel. Ik heb maar één persoon op aarde die een beetje nerveus is voor een tour, toch? Daar staat hij. Ja, dit is niet grappig. Iedereen die kan fietsen vertrekt nu en ik moet straks met jou die 240 samen fietsen. En dan haak jij naar 100 kilometer af en dan ben ik voor de bühne. En dan? Ja, ben ik kansloos. Voor wat? Moet ik in mijn eentje alles uitfietsen? Ja. Nou, wat is een antwoord? Ja, iedereen die goed kan fietsen gaat om 6:30 stipt weg. Het is 1 minuut van Ja, 6:30. maar wie zijn schuld is nou niet op tijd weggaan? Mijn schoenen gingen. Ja, jij hebt je materiaal in je orde, Josse Wester. Loopt er op sokje zo door de Shimano Sandria?
Ja, iedereen vertrekt gewoon En maar 6:30 klagen, toch? en maar klagen. Iedereen vertrekt nu. Nee, mijn schoenen worden zijn nog nog niet klaar. afgesteld. Ja. Ja. Fly dan maar. Oh nee, het regent. Oh nee. Ja, jij wil om 6:30 starten, Josse. Oh nee. Regent het hard? Nee? Nee. Limburgers liegen altijd. Nee. Fuck my life. Dat is niet grappig. Nee, is niet, dat gaat gewoon echt, dat kan je ook gewoon opbreken. Ja. Die jongen. En nu? Hoef je nu ineens niet meer om 6:30 te starten? Ga je er niet dood van? Je wordt toch wel nat vandaag. Ja, maar nat starten is echt kut, hè? Jij hebt overschoenen aan, ik heb geen overschoenen aan. Heb je weer materiaal in je poren? Fuck, wat een kutdag wat dit. Heb jij die route in je GPX? Ja. Nou, staan we dan aan de start van de Amsterdam Gold Race Tourtocht. Van 240 kilometer? Ja, want dat lijkt je een keer gedaan te moeten hebben of zoiets. Tenminste, ja, dat gaan wij dan onderzoeken. Nou, dat weet je dus niet, dat komen we vandaag Daar pas komen we achter. vandaag achter wat we moeten doen. Wat denk jij? Ik heb wel zin in. Ik ben heel benieuwd. Ik ben, kan wel zeggen, heel erg ongetraind. Dus het is een kleine illusie dat ik de 240 echt ga uitrijden, maar ik ga wel mijn best doen. En jij? Als ik hem niet uitrijd, dan heb ik gefaald. Nou, dat is een goede insteek. Let's go. Hallo. Devin, kom! Dankjewel. Ah joh, doe rustig. Nou, succes jongen. Ja, dankjewel. Ga ik het nodig hebben met die zenuwpees. Is dit de start? Dit is de start. Oké, nou maar. Sven, Hallo, hallo! 240 kilometer. 500 meter rechtdoor. Oeh, deze gaat snel. Oh, die gaat te snel ook bij mij. Nee, we moeten snel. Nee, telkens als er twee gasten voorbij komen die iets harder gaan, oh daar moet ik mee, daar moet ik mee. Ja. Ik zit er ook gewoon in over hoe ik het straks maar moet volhouden. We rijden 30, we rijden 31 nu. We rijden 27 gemiddeld, Tijn. $27,5. Ja. Koude tenen. Koud. Nou ja, als de heren het eindelijk eens zijn over het tempo, valt er gelukkig toch nog wat te genieten op deze ochtend. Oh, oh. Dat is mooi, hè? Ik ga mijn zonnebril opdoen zo. Nee. We komen nu in het mooie Greulen. Geulen. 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 Geulen, in Meersen. Geulen, gemeente Meersen. Zou ze ook een beetje Limburg spreken? En nou, ik denk het wel, ja. Vlooien heet het? Ja, ja, ja. Vlooien. Vlooien, fietsen, ja. Ben ik Vlooien, reist de Vlooien? Tom Dumoulin, hè, ja. Oh ja? Nou ja, ja, ja. Ja, Van Tanking? ja, ja. Ja. Maastricht, Maastricht, ja. Shimano Experience Oh, mooi, Center. mooi, mooi, mooi. Hoewel genieten, Doen jullie Devin niet even omhoog? Daar is mijn groepje en daar is Devin. Wat nu? Devin? Dit is toch wat ze noemen lossen volgens mij. Want het liefst ga ik wel daar aanhaken. Ja, snap ik. Dit gaat net al te hard voor mij nog, dus ga ik wel nog even rustig echt hebben. Succes hè? Ja. Ik zie jou Alexander. Sander, ik doe het. Yo! Kut, nu moet ik achtervolgen. Wat is? Ja. Dan zie je toch dat training toch een soort van functie heeft, hè? Op hoeveel kilometer zijn we? Verder misschien mee. We zijn op 34 kilometer. Ik kan ons nu verklappen dat die 240 er niet in gaat zitten. Dat wist ik van tevoren wel. Klein tippie. Nee, eigenlijk twee tippies. Als je gaat, zorg dan wel dat je met je fietsmaat hebt afgesproken of je gaat koersen of gewoon een fucking toertocht gaat rijden. Heb jij die afspraak van tevoren niet gemaakt? Nee, dat is een leermoment. Ja, ga ook met mensen die even goed getraind zijn als jij. En zorg dat je getraind bent, want anders schiet het eigenlijk helemaal niet op. Ik heb het wel leuk. Het is mooi weer, man. Vanmorgen regent het toch, maar dit is top.
We gaan normaal andersom, maar dat maakt vandaag geen fluit uit. Kom hier. Andersom? Zorg dat je wat wordt. Die kan beginnen. Sneller jellen, achter is terug. Banaantje erbij. Ja? Ja hoor. Kijk. Hier ook nog eentje. Oh, chippies. Ja, fantastisch. Die Ja, is goed ja, voor onderweg. ja. Jij ook een banaantje? Ja. Een banaantje, een reepje erbij. Nou, we kunnen weer denken, hè? Devin klimt weer op de fiets en ondertussen is Josse aangehaakt bij een sterk pelotonnetje. Ik heb een leuk groepje, maar jullie gaan wel een beetje hard. Is het leuk? 240. Nee hè? Het is wel leuk, maar hoe doet het eigenlijk? Ja, beter met de broekie. Ja, wel beter. Ik reed net naast een Belg. Die zei de wijze woorden. Je moet jezelf niet over de kop werken, want je moet vanavond nog mens zijn. Heeft hij wel een punt. We gaan vandaag ons uiterste best doen, maar eerst een stukje fietsen. Ben je misschien wel een beetje ongelooflijk? Maar je had verwacht dat hij dus heel ver zou komen zonder enige training. En talent. Dat heb ik niet gezegd. Oh, dit is... Hoe is het, jongens? Nee, gaat goed, gaat goed. Hou maar de praat, kunnen wij wegrijden. Zo. Smikkelen. Sven Kramer heeft ook zin in een banaan of een wafel, denk ik. Voor mij zit het erop, 65 kilometer. Ik heb de kleine toertocht gedaan. Ja, ik ben er wel tevreden mee. Het is alleen geen finish zoals je eigenlijk zou willen, maar nou ja, we doen het er mee. We gaan even op zoek naar Josse. Hopelijk gaat hij wel de 240 volmaken. Want we moeten in ieder geval één iemand eerder hoog houden. En dan gaan we morgen een oordeel vellen over de Amstel Gold Race. Moet je die nou doen of niet? Ik vond het wel leuk. Let's go. Terwijl Devin een warm plekje in de auto opzoekt, komt Josse Bas tegen, die bezig is met zijn trainingsronde. Ik kan je vertellen dat ik het niet zo heel makkelijk had in het begin met die gasten. Heel hard, jongen. Wend er maar niet aan. Heb je nog tips? Overleven. Plezier hebben. Het regent. Het regent. Ik ben toch meegemaakt voor mooi weer. Dit is niet meer ding. Piek, zwaar. Koude tenen nu opeens. Ja, ik heb geen overschoenen, heel dom. Maak je nu wat ik weer top. Hey. Ik voel me ook niet meer top. Hoe ver zijn we in dit verhaal? We zijn nu op 148 kilometer. Ik heb 30 gemiddeld, maar jullie hebben wel iets harder denk ik. Want ik ben nog met jou begonnen zeg maar. Bla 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 bla. Ja, is wel zo. Oh jongens, wat is dit een ja. Pittig tochie? Zo, en klimmen jongen. Wat doe je? Altijd op en neer. Ja, dus hier geen meter vlak. Nee, dit is geen metervlak. En het ergste is nog gewoon dat je krijgt geen tijd om te stellen, want die gasten gaan zo hard. Ben je nog steeds niet moe? Iedereen is moe, maar je moet altijd de 25% regel. Jezelf 25% beter voordoen dan je je werkelijk voelt. Ik heb altijd de min 25% regel. Plus is beter. Ja, plus min is wel 75 beter. Plus is slimmer. Nou, succes hè. Je zou me heel dag naar Zossen moeten fietsen, 9 uur lang. Zo, heb je ook een taaie dag hoor. Waar is mijn groep? Waar is mijn groep? Waar is mijn groep? Maar hij is vooral heel erg bang vandaag dat hij alleen rijdt. Ja, kijk, er doen 15.000 man mee. Maar hij is vooral bang dat hij alleen rijdt. Hoe heet dit bergje? Doorberg, ik heb hier een kommetje. Aan de auto. Aan de auto. Niet zeggen. Nee, knip het eruit, ja? Ik moet lossen. Kut. Dit lijkt wel een beetje op lossen, ja. Ik kan wel een beetje lachen, maar van binnen doet alles pijn. Hoe ver nog? 70 of zo. 70 kilometer op karakter. Heb ik niet. Nou, wel zelfkennis, dat heeft hij wel.
Josse komt er zo aan. We staan nu op het hoogste punt van Nederland trouwens, toch? Is dat zo? Ja, deze berg. Tenminste, berg. Ja, Jos is wel een beetje kapot volgens mij, maar ja, dat is iedereen. Het komt nu aan op de laatste 50 kilometer ongeveer. Maar heeft er ook van genoten, is de vraag. Heeft hij straks een tevreden gevoel als hij is gefinished? Waarschijnlijk pas als hij iets in zijn handen heeft. Zullen wij ook op de foto die tijd? Oh, leuk. Bij 3 landen. Jos al geweest ondertussen? Nee. Hebben we hem niet gemist tijdens het selfie maken? Hoe zal Jos er finishen? Ja, zou hij wel finishen? Heeft iets slim aangepakt, denk ik. Is het wel anders? Ja, nee. Nee, tuurlijk niet. Die gozer die trapt zichzelf helemaal over de kop en dan gaat hij daarna klagen hoe zwaar het wel niet was. Ja, wat ben je dan aan het doen? Een jelletje en een reepje. Ja. Ja, dat kan ik wel. Hey, volgende stop. Klaar? Wat een klote ding. Dat was niet waar. Maar wel andere dingen. Zoals saucijzenbroodjes en appelflappen. Zo de ju. Stroomberg gehad, alleen nog de Keutenberg en daar kijk ik tegenop en dan de Kouwberg. Die ga ik overkomen. Maar de Keutenberg, dat is een kutding. Klote ding. Chipsberg, niet leuk. En met drinken is op, wat zijn mijn verzorgers? We hebben nog meer broodjes. Oh ja. Het moment van de waarheid is daar. Keutenberg. Van de Roepburg, Ingmar. Godverdikke. Gefeliciteerd. Oh, wil je iets te drinken? Ik heb al een tijdje geen bidon meer. Je wordt het allerlekkerste slokje drinken uit mijn leven. Proost. Dat was echt de zwaarste dag op een fiets tot nu toe. Zwaarder dan Vlaanderen. Ja. En 2999 meter geklommen. Ik ga even terug. Even de trap op hier zo. Ja, gooi hem anders, smijt dat ding een meter de lucht in. Jij hebt ook goed je best gedaan. Ik heb ook mijn best gedaan. Alles in mijn benen is af. En je buik gaat pijn doen, want je hebt op een gegeven moment heb je 26 reepjes op. Doet u hem om? Ja, ik doe hem om. Oh, wat top. Oh. Dank u wel. Eremetaal. Dit is voor het eerst dat ik in mijn leven denk dat ik een medaille ook echt verdiend heb. Dus ik denk wel dat het spektakel gaat zijn, ja. Zin in? Altijd. Altijd. Hey, over 1 minuut start, hè? Ja, zo'n dag als vandaag. Hè. Ik heb gisteren even getest, maar is dat nou leuk? Ik heb gewoon lekker op bed gelegen en vandaag moet ik poetsen. Ja, dat is wel leuk. Hoe snel ga je erover doen? Ik kom zo 2,5 uur sneller als jij. Heb je gezopen? Ziet er zo slecht uit. Nou, gezopen hebben ze ook gedaan. Maar ze hebben ook de toertocht afgemaakt. Dit was de Amsterdam Gold Race weekend. Ja. Ben je een beetje tevreden? Ik heb spierpijn. Ook van dit ding beet houden, is best wel zwaar. Maar ik vond het wel leuk. Is het aan te raden? Ik zou het niet jaarlijks gaan proberen. Nee, je moet ook wel getraind zijn. Nou, ik heb nog wel een tip. Ga wel met iemand die ongeveer even goed als jij is, anders is het niet leuk. En spreek ook van tevoren af of je gaat koersen, Dat is omdat waar. je gewoon een toertocht rijdt. Fair enough, fair enough. Pannenkoek.
En volgend jaar? Kies even een afstand die bij je past, want 65 was voor mij langsaf. Dan heb je nog tijd genoeg om bier te drinken, bijvoorbeeld. Nou, proost dan maar, hè? Ja, en volgende keer iets makkelijker dingen graag. Nou, tot volgend jaar misschien. Had jij hem even? Ja, als je deze beter had? Ja. Hey! Pas op, pas op. Jongens, geef nou het goede voorbeeld. Ja. Wij gaan onderzoeken of jouw wildste wielendroom op de bucketlist moet staan van iedere fietser. Exclusief als Meesterknecht kun jij je wielendroom insturen die wij gaan uittesten in Ride Before You Die. Daarnaast steun je ons als Meesterknecht om al deze avonturen te kunnen beleven en met jou te kunnen delen. Als Meesterknecht ontvang je natuurlijk het enige echte Tour Titema wielershirt of t-shirt, kan je helemaal zelf kiezen. Heb je toegang tot alle evenementen die wij organiseren en kan je alle exclusieve Meesterknecht content bekijken.